Het is tongertje, 9 april, dit is Bient. Miljoen on tafel, de luis in de pels van de Partij van de Arbeid, Jaap Stalenburg. Henk van der Veer had een dicht bondel skreun over Joorske Snitsers. En topfotograaf Kadir van Lohuizen exposeert in het Fries Museum. En Kadir, die voorstelling, onder andere deze foto is daar te zien. Prachtige foto, wat zien we hier precies? Ja, dit zijn de mannen en vrouwen van het Friese Wad. En, dit zijn de zogenaamde staandwandvissers. Dus hij haalt hier een harder uit zijn net. Ja, er wordt natuurlijk gewoon gevist op tijd. Er wordt niet gevist op licht. Dus dit is gewoon om 3 uur 's nachts was het. Ja, prachtige foto. We praten straks verder. Want eerst politiek, want er is opsquor in de Partij van de Arbeid. Maar net alleen nog in Friesland verdwijnt de partij uit het college. Ook in de andere provincies verleert de PvdA van de Arbeid en kwamen ze boeten spul te stieren. Partijleden binnen en willen nou een meer linkse koers. Twee kritische leden komen hier zelfs met een manifest daarvoor. Bij u aan tafel Jaap Stalenburg, prominent lid van de Partij van de Arbeid. Ja, prominent. Nou ja, en de heeft hij wel eens kritisch vaker... lid. Kritisch lid, want de heeft hij sowieso in de landelijke media wel eens kritisch uitlitten over de Partij van de Arbeid. Maar even voor de duidelijkheid, is net de opstellen van dit manifest. Nee, ik heb hier niets mee te maken. Ik denk dat dit manifest, ik vind het goed dat in de partij nu eindelijk eens discussie komt op de koers van de partij. Maar ik geloof niet meer zo in die klassieke links-rechts discussies. Ik denk dat de Partij van de Arbeid op een aantal punten de aansluiting kwijt is. Dat is met mensen aan de sociale onderkant, die lopen naar de SP. Maar wat ook interessant is, is dat de Partij van de Arbeid ook veel kiezers ziet verdwijnen richting D66. Jonge ondernemers, mensen die kansen willen grijpen. En een groep kiezers die ook voor een partij kiest waar ze meer mogelijkheden zien, ZZP'ers. Ik denk dat de Partij van de Arbeid zichzelf echt moet gaan herontdekken. Ja, maar dat Lutje Kobi, Tweede Kamerlid, achter dit manifestje, dat is toch wel opvallend? Ja, nee, dat achterstaan, Lutz heeft meegetekend, Meili Vos. Ik ben een groot bewonderaar van Lutz Jacobi in veel opzichten. Ik denk dat wat veel belangrijker is wat Lutz op dit moment doet, en dat doet ze onder meer met statenlid Wanda Ottens, er zijn nog een paar mensen bij betrokken. Dat is de groep van waarden, waarin de Partij van de Arbeid eigenlijk veel structureler terug wil naar oude waarden. Terug wil naar zichtbaarheid op straat. Echt iets doen voor mensen die in een moeilijke positie komen. Ook voor mensen die kansen willen pakken in de maatschappij. Ik denk dat die stroming van waarde voor de Partij van de Arbeid de komende jaren relevanter wordt dan een boze brief van een aantal leden. Want ja, heel eerlijk gezegd, ik verwacht komende zaterdag op die ledenraad heel weinig echte discussies. Dat is net als een gewestelijke vergadering in Friesland of Groningen. Dat zijn geregisseerde bijeenkomsten met heel veel mensen die enthousiast applaudisseren. En we drinken een borrel en het is gezellig, maar daar vindt geen vuurwerk plaats. Oké, even dan waarom naar je oude Wieke. Want van de Wieke wie in de Staten een debat over de coalitiebesprekings. En Lisloeker Janne Wietske de Vries, die toonde haar daar bot teleurstelt. Kun je even naar zien? Wij ben ik teleurgesteld. Om te beginnen bij de verkiezingsuitslag. Dat heb ik zo. Dat heeft dus Jip Rekken, omdat mensen landelijk stemt haar net voor Friesland stemt. En dat is natuurlijk zeer teleurstellend. En dan vervolgens was ik wel bestuurlijke verantwoordelijkheid nemen, als het kan.
Partij van de Arbeid getrokken hebben en de andere partijen er weinig ruimte in hebben gegund. Overigens nog 1 punt. Het is wel een landelijke ontwikkeling. Je ziet heel sterk, het begon in de gemeente Amsterdam na de gemeenteraadsverkiezingen, dat er in het hele land wel een heel sterk resentiment tegen de Partij van de Arbeid is. En dan is er een soort leedvermaak om die Partij van de Arbeid aan de kant te schuiven. En die bevalt mij ook niet zo heel erg. Maar nog even, want de rol van Janne Wietske, koe ze haar wel een beetje steende horen in het gevjocht eigenlijk met Sander de Rauw van het CDA? Ja, maar kijk, Janne Wietske is op democratische wijze gekozen. Ik vind het een meer dan voortreffelijk bestuurder. Dat wil ik echt even gezegd hebben. Ze heeft hartstikke veel voor Friesland gedaan. Ik vind die Europese culturele hoofdstad belangrijk. Die strijd is goed gevoerd. Maar, daar merk ik heel sterk, Sander de Rauw is een politiek straatvechter. Die hoef je niet uit te leggen hoe die oppositie moet voeren. Ik denk dat als op dat moment Lut Jacobi lijsttrekker zou zijn, dat je toch een andere campagne had gehad. Dus het is misschien wel net een hele goede kar geweest om te kiezen voor Janne Wietske? Nou ja, goed. Achteroos, jongen. Kijk, dat is al achteraf gezien. Dezelfde discussie heb je ook met de Amsterdamse lijsttrekker gehad, heb je in Limburg gehad. Dat is natuurlijk het punt. Partij van de Arbeid is een partij van bestuurders. En je ziet bij het CDA en bij andere partijen, die sturen hun straatvechters de ring in. Ja, dan krijg je heel andere politieke discussies. Ja, dus hij zegt van de PvdA zit wat meer van de burger af. Maar dat is eigenlijk net logisch. Want hij zal lang op het plus zitten. Dan is het echt wel een beetje voorstelbaar. Ja, dat is het. En het punt is dat de politiek natuurlijk is verhard, is ruwer geworden. Social media speelt een rol. Vroeger was het een beetje, met de landelijk werd er op politie gescholden. Je ziet nu ook lokaal en provinciaal dat de discussie ook over de social media gaat. Mensen zijn ontevreden. Je merkt ook dat mensen politiek vroeger zagen als iets van heel ver weg. Die hebben nu een mening, die gaan protest stemmen. PVV en SP, het waren natuurlijk, 4 jaar geleden was dat onbestaanbaar dat die partijen er zo voor zouden staan als nu. Die doen nu gewoon mee. Zit het die heeg eigenlijk? Want ik verneem een beetje on die zelf van, dat praat heel rap, hè? Het zit die heeg. Het zit maar in die zin, ik ben lid van de Partij van de Arbeid, ik ben tot op het bot PvdA. En ik vind het zo jammer dat hier, maar dat is overigens ook in Amsterdam, daar wordt dezelfde discussie gevoerd. In Limburg ook, hoor ik gisteren. Ik mis zo sterk en dat mis ik ook weer bij Janne Wietske. Het is weer de hele wereld tegen de Partij van de Arbeid. Maar het is nooit iets van, jongens, laten we nou gewoon de schouders eronder. En we nodigen ook de kritische leden uit, want die vinden ze vervelend, doen ze niet. We gaan eens met z'n allen kijken hoe we die partij sterker kunnen maken. Ja. In plaats van blijven hangen in frustraties, want dat werkt niet. En het is echt niet alleen landelijke politiek geweest. Het is een beetje Calimero-gedrag van de Partij van de Arbeid. Ja, die doet daar een uitstekend politiek samenwerken met SP of GroenLinks, dat zou ook helpen. Ja, ik ben altijd voor die samenwerking geweest. Maar dat is landelijk, dus wordt daar toch wat anders over gedacht. Dat wordt landelijk anders over gedacht. Bovendien, er was natuurlijk ook tijdens de kabinetsformatie was het sowieso. Kijk, Partij van de Arbeid en VVD is niet een gewenste combinatie. Maar het is wel dat de kiezer zo beslist heeft. Eigenlijk was er niet een andere optie. Nee. Jongens, we moeten afsluiten helaas. Want het is geen politiek debat hier aan tafel. Even wat oors, want de oorlog in Friesland die spelen hem van een grutpad in de loft. Meer dan 400 vliegtuigen van de geallieerden waren hier toch de Luftwaffe uit de loft sketten. En azen een reportage. Vissers, dat is de namme. En ook het onderwerp van een van de nieuwe tentoonstellingen die dit weekend in het Fries Museum beginnen. Misschien heb je ook de foto's van de morgen wel zien in de speciale bijlage van de Ljouwerter Kranten. Prachtige foto's. Maakt toch de fotograaf Kadir van Lohuizen. Kadir zit hier aan tafel. Je bent gevraagd door het Fries Museum en door de Leeuwarden Courant. En door de Leeuwarden Courant. Wat is jouw visie van Friesland en om dat vast te leggen? Ja. Excuus dat ik geen Fries spreek nog steeds. Zou ondertussen wel moeten. Excuses aanvaard. Nee, dit is een opdracht die onregelmatig verstrekt wordt door het Fries Museum en de Leeuwarden Courant. En ik werd benaderd door ze. Wat verrassend wel was, ook voor mij, omdat ik eigenlijk vrijwel nooit in Nederland werk. Ik werk bijna altijd in het buitenland. Met de vraag, wil je deze opdracht doen? En het moet in Friesland zijn. Ja, dus, dat was de opdracht. Dat was de opdracht. En natuurlijk moesten de partijen het allemaal eens zijn. Ik heb wel een verleden met water. Ik heb, voordat ik fotografeerde, op de Bruine Vloot gezeten. Veel op het wat geweest. Je hebt ervaring. En laten we eerlijk zijn, je bent natuurlijk niet zomaar gevraagd voor deze tentoonstelling. Je hebt een behoorlijke staat van dienst. We hebben even een paar kleine dingetjes op een rijtje gezet. Kadir van Lohuizen reist al meer dan 24 jaar als fotograaf de Verhaal-tour. Hij werkt in conflictgebieden als Israël en Afrika. En wordt bekend met grote fotoprojecten over de Saint-Vraat-rivieren en over de stijging van de zeespiegel. Ook won hij een protte belangrijke prijzen, waaronder 2 keer een World Press Photo Award. Ja, om maar even aan te geven, je bent niet zomaar iemand. Het is altijd lastig om over jezelf te praten natuurlijk, dat snap ik. Maar dan moet je dus Friesland vangen op de gevoelige plaats. En ja, je wil eigenlijk niet te veel aan de clichés vasthouden. Hè? Wist je gelijk wat je wilde gaan doen?
Nou, ik moest er wel even over nadenken. Want ik denk dat Friesland is natuurlijk heel veel gefotografeerd. En mensen hebben een beeld bij Friesland. Maar wat ik zei, ik heb een verleden met het water. Ik woon zelf ook nog steeds op een zeilende tjalk. Weliswaar ligt hij in Amsterdam. De vissers zag ik altijd als ik op het wad was. Maar dat was toch altijd een beetje aan de horizon. En een beetje van wat, ja... Ik was geïntegreerd altijd, maar kwam er nooit dichtbij. Ja. Zoals wij allemaal niet eigenlijk. Nou, dit was natuurlijk mijn laissez-passer, mijn paspoort om bij de vissers aan boord te mogen. Zullen we een foto erbij pakken? Even kijken, een voorbeeld, zoals die ook straks te zien is in de tentoonstelling in het Fries Museum. Wat zien we hier? Dit is Max Hogeman van de Harlingen 11. Een staand wandvisser, zoals dat heet. Dus eigenlijk de meest ambachtelijke tak van visserij. Dus de netten worden in de geulen gezet bij afgaand tij, harders en zeebaars. En vaak worden ze echt opgejaagd ook door de vissers die door het water stampen. Het ziet er heel rustig uit, hè? Heel sereen bijna. Is het echt een heel fotogeniek... Nou ja, het wat is per definitie natuurlijk fotogeniek, met alle gevaren van dien ook, dat het te cliché wordt. Maar het is het mooie, en ik hoop dat dat een beetje eruit komt, het is natuurlijk een fragiel evenwicht tussen mens en natuur. Ja. Ja, er is veel over gezegd, er wordt veel over gezegd over de visserij. Op het wat, moet dat nou wel gebeuren? Moeten we niet meer gebieden sluiten? Wordt er niet over bevist? Ik heb vooral geprobeerd... De mens wel achter het net te laten zien, om het maar even zo uit te drukken. Ik heb geprobeerd de diversiteit te laten zien. Dus laten we er nog een foto bij pakken, want je bent er nou toch, hè? Een kotter. Ja. Hele andere situatie, want dit was bij Windkracht 9, dacht ik. Ja, dit was eigenlijk mijn maiden trip. Dus dat was de eerste keer dat ik meeging. Was gewoon in de zomer. Ik was mee met de Terschelling 2 van Terschelling. En... nou ja, zondagavond, hè, ze mogen eruit er is een weekendverbod, dus zondagnacht 12 uur mag iedereen eruit. Dus Raymond, de schipper, zei van we gaan. Ik had zoiets van, gaan jullie altijd met storm? En hij had zoiets van, natuurlijk gaan wij. Okay. Dus ik had zoiets van, nou dan. Dus het begon met een 9, 2 uur 's nachts werd het een 10. Oh jee, een hachelijke situatie het was voor mij natuurlijk ideaal in de zin dat ik gewoon wel ook een diversiteit in weer zocht. Weet je wel, wat is ongelooflijk als het over licht gaat, maar het is ook het veranderende weer. Ja. Zij keken natuurlijk wel of ik over de reling hing. Ja, dus, dat vonden zij dan weer toen dat niet gebeurde, denk ik dat ik enigszins geaccepteerd werd. Nog even een foto erbij pakken, want werd je een beetje geaccepteerd door de vissers? Want het lijkt mij toch een beetje een gesloten gemeenschap. Ja, het was verbazingwekkend, moet ik zeggen. Dan moet ik wel zeggen dat degene die mij heel erg geholpen heeft, is Barbara Olierhoek van de 2 visserijverenigingen. En zij wist wel een beetje welke vissers eventueel hier zin in zouden hebben of niet. Maar toen ze eenmaal toen ik mee mocht, was ik ook gewoon altijd welkom. Ik bedoel, ik kan morgen weer mee, bij wijze van spreken. Ja. Dus wat dat betreft was het echt een warm bad. Werd natuurlijk wel altijd even gevraagd, het wordt toch wel een positief verhaal. Ja, en dat is het gewoon. Het is een prachtige ja, er zitten verschillende kanten aan en ik hoop dat dat er ook wel in zit, weet je wel. Maar ik denk wel, de jongens en 1 vrouw trouwens, waarmee ik mee ben geweest, dat ze wel allemaal respect hebben voor de omgeving waarin ze zijn. Dit laat ook eens heel schrijnend zien hoe jammer het is dat bij al die reorganisaties bij kranten de laatste jaren vooral de fotografen zijn gesneuveld. Ik bedoel, als je bij de Leeuwarden Courant komt, daar zit het vol met managers, maar wel een fotoredactie opgegeven met topfotografen. Ja, maar dit is dan toch weer mooi dat dit dan toch wel mogelijk is. Dat wil ik zeggen, mooi dat dit mogelijk is. Aan de andere kant bewijst het ook dat een krant eigenlijk niet zonder goede fotografie kan. Nee, maar het is wereldwijd aan de hand. En dat is, het is absoluut niet wat ik toejuich. Maar, ja. De tentoonstelling Vissers is van Sneun onder mei 1 augustus te zien in het Fries Museum. Tussen 1940 en 1944 speelde de oorlog in Friesland hem vooral al in de loft. Meer dan 400 vliegtuigen van de allieerden waren door uit de loftsketten boven Fries groengebied. De vliegbasis Ljouwert groeide daarbij uit naar de belangrijkste uitvalsbasis voor de Luftwaffe in Nederland. Friesland Doc reconstrueert het verin van de loftoorlog en de gevolgen daarvan voor piloten en de Friese bevolking. Hey, zie je dat embleem wel op die Fokker-Wulf? Ja, dat is het jachtgezwanen nummer 1. Douwe Drijver en Alexander Tuinhout van de Friese stichting Missing Airman Memorial Foundation doen al jarenlang onderzoek
naar de impact van de loftoorlog op Friesland en de rol van de vliegbasis erin. Als je ziet hoeveel vliegtuigen vanaf dit vliegveld neergeschoten zijn, dat zijn gigantische aantallen. We hebben in onze database zo'n 400 vliegtuigen in Friesland en omliggende wateren. En er zullen best nog wel wat meer geweest zijn, want vliegtuigen die verdwenen zo in één keer in de zee. En van een heleboel mannen is nooit weer iets teruggevonden. Hier hebben we Tate, nou, die ligt hier voor ons. Zo'n jongen als piloot op een Hemden-bommenwerper. Is hier in 7 juli 1941 neergeschoten door een Duitse nachtjager. Irissen, die had een dochter, waar ik nog mee schrijf, die woont in Nieuw-Zeeland. En Maasden, die had een tweeling, dus deze, die woonden in Blackburn. Die zaten met z'n drieën in hetzelfde vliegtuig. Ja, het vliegtuig is in de lucht geëxplodeerd, waarbij Tate dan uit het vliegtuig weggeslagen is. Dus dat lichaam was nog helemaal ongeschonden, maar deze twee jongens die waren zwaar verbrand. Dagelijks werd er dan een soort ronde gedaan over het strand. Kijken wat er aanspoelt. En als er dan een lichaam aangetroffen werd, dan werd die eerst gekeken of er een identificatie mogelijk was. Gekist. En dan later werden ze dan met paard en wagen naar het Vredenhof toegebracht. Het Amerikaanse windmolentje daar. Alexander Tuinhout en Douwe Drijver gaan een soort crashes van vliegtuigen in Friesland reconstrueren. Ook die van de Yankee Rebel Harmony, een Amerikaanse bommenwerper die in 1943 hier in de buurt van Watten een neetlanding maakt in Dessepolder. In het vliegtuig zitten 11 bemanningsleden, waaronder de 23-jarige Stanley Stankiewicz. On the 8th of March, we were there to drop the bombs. We dropped our bombs over our target, you know. And as soon as we dropped them, we got hit. And then we were going to get attacked. We waved goodbye to everybody, and on the other crew, you know, we could see them there. We waved goodbye to them. We just dived right down and flying treetop level. And the sky was loaded with guns, you know, with their artillery. The sky was black. I just felt that was my life, that my life was over with. Ja, en het verhaal van de Amerikaanse piloot Stanley Stankiewicz komt wijdwijdig onder water in Friesland 4044, de oorlogsserie van Friesland Doc, oorweken 19 april. Joet, op het dijjaar is het 22 Elien dat de zuster Spino van Snits meegenomen waren door de Duitsers. En het tafel wil nou dat Henk van der Veer, stadsdichter, Joet zien dichtbundel De Dames van Pino en andere versen over Joodse snekers hier bij u presenteert. Henk, welkom. Dankjewel. Ja, dit gegeven van die datum. Nou, dat is heel bijzonder. Hè? Ik had dat helemaal niet in de gaten. We hadden gisteren contact dat ik die bundel hier presenteerde voor u. En toen las ik vanmorgen vroeg het vers over. En toen dacht ik, 9 april. Het is vandaag 9 april 1943. Ik heb vanmiddag op exact hetzelfde moment heb ik het stuk reden van Sneek naar Leeuwarden. Wat de dame Spino toen in 1943 ook overkomen is. Ja, want net elke niet weet dat vanzelfs. Maar even het verhaal in het kwart van de familie Pino. De dames Pino die hadden een bakkerswinkeltje in Sneek op het Hoogend. En die dames, er was één van, was geestelijk beperkt. Lena. En Rosa, die verzorgde haar zuster, ze dachten, nou die zullen ze toch niet ophalen. Alleen, daar dachten de nazi's anders over. En ze haalden beide vrouwen op. Ook die geestelijk beperkte Lena. Op een platte karre de Sneek richting Leeuwarden. Later Westerbork, Sobibor. En een van die vrouwen is nota bene op haar jaardag ook nog vermoord. Ja. Dus wat is toeval in datums? Ik weet het niet. Maar dat ik hier nog vandaag zit met deze bundel, dat de dame Spino, hun naam, noemt wordt op deze dag. Dat is alleen maar goed dat dat gebeurt. Ja, we hadden het verhaal van Rosa, hebben we verbeelden. Kunnen we even een Sjen?
Rosa. Er vertrekt een trein uit Westerbork. Zomer 1943. Op oude polygoonbeelden over de Tweede Wereldoorlog, 72 jaar is trouwens een zuchtje in de eeuwigheid, is vaag te zien dat vanuit de kieren van skurve veewagons witte briefjes dwarrelen met een laatste afscheidsgroet. Tussen de met olie besmeurde bielzen denderen de wielen richting Oost-Europa. Ik vraag me al jaren oud, was er van Rosette IJzerman, dat bloedmooie meisje uit Sneek, ook zijn kostbaar fotsie bij? Ja, het zijn alleer gedichten, die staan alleer opschreven in dit boekje. Maar hoe komt het eigenlijk onder het verhaal van Rosa? Interesse voor de Tweede Wereldoorlog, interesse voor Sneek, wat er in die periode gebeurd is. Dit is ook een heel tragisch verhaal van Rosa, Rosette IJzerman. Rosette IJzerman was een dochter van Joden uit Amsterdam. Nota bene uit Amsterdam naar Sneek toebracht, omdat ze daar misschien veiliger wezen zou. En dan overkomt het die mensen, die ouders van Rosette, die overleven het wel, Rosette niet. Die komt bij de familie Lever op het Kleinsaan en daar wordt ze oppakt, vreselijk matteld en dus ook op transport zetten. Nou, die naam Rosette, Rosa, Roosje. De binnenkant van die bundel, prachtig vormgegeven door fotograaf Paul van Goor. Ja. Staan dus twee van die. Er zitten prachtige kaartjes. foto's in. Dat moet jou ook niet zijn ontgaan. Nee, prachtig. Ja. Van tevoren hebben we het al even bezien en dat is indrukwekkend. Het is ook een fotopoëziebundel. Paul van Goor, Henk van der Veer staat ook voorop. En wij maar waarom de farm, want het is een hele heftige verhaal. Ja. Waarom heeft de kiezen voor de farm van de poëzie? Dat hoort bij mij. Ze zeggen dat ik staatsdichter ben, dat vind ik best. Maar ik wil dit verwoorden. Paul die wil dit verbeelden en er komt een verhaal. Volgende week woensdag is een groot bevrijdingsconcert in de kerk van Sneek. En dan komen weer die verhalen. Wij vertellen hierover. Er worden vragen gesteld. En die oorlog, het was niet gisteren, het is vandaag. Het was afgelopen zondag bij Utrecht Ajax. Zolang dat nog doorgaat, moeten wij deze verhaal vertellen. Vind ik een opdracht. Ja. Ik ben het heel erg met je eens. Ja. Gisteravond ook Barbara Barend bij Humberto Tan. Als je hoort hoe dat ook nog steeds bij Joodse Nederlanders aankomt. Ik kwam Barbara tegen, die was zo ontzettend geëmotioneerd gisteravond na de uitzending. Ja. Ik weiger ook, en ik denk dat de rest van Nederland, wij moeten met z'n allen weigeren om te accepteren dat het heel normaal is om antisemitische dingen vanaf voetbaltribunes te roepen bijvoorbeeld. En vandaar deze bundel, heel goed dat we zeggen van, dit moet verteld worden. Nou, vertel nog Ian. Lees Ian voor, de streepjeskleding. Ja, die heb ik in handen had. Streepjeskleding. Als een stille getuige leidt de verskierde, zwart-witte streepjes kamkleding achter het helder vitrinegras van het Verzetsmuseum in Leeuwarden. Vormeloos een broek, een platte pet, een jakje met erop een naaid nummer, verticale strepen, wit en zwart en wit. Het gore oorlogsverleden in jutestof achter het heldere vitrineglas van het Verzetsmuseum in Leeuwarden. En het verzet, dat zit bij mij van binnen en dat toon ik hier te garen met Paul van Goor in deze bundel. Aanstaande woensdag ons bevrijdingsconcert in Sneek. Dat is meer als zomerconcert. En we staan dus stil bij die oorlog, maar we gaan ook door. Het is niet het verhaal van 70 jaar geleden, van 72 jaar geleden. Het is het verhaal van nou, het is actueel. Het verhaal van Joert. Wanneer leidt het in de winkel? Morgen al? Het leidt morgenmiddag in de winkels. Hartstikke mooi. Mooi dat je de presentatie van woordest. Dankjewel. Heren, tigetank van je komst naar Bient Onsa 4. Morgen, dan is er weer een nieuwe Bient. En op vreed dan zit de Sportwest Centraal. Morgen zorgen we vooruit naar de wedstrijden van Heerenveen en Cambuur. Waar weet ons dan? Hoe dan ook nog een hele gezellige jongen. Dag. Ja. Oh. Nog een keer. Ja! Hey, Jappa! Kom op!